Echt. De muzikale code is niet gekraakt. Jullie hebben een nieuwe kans om te ontsnappen. Morgen vroeg om 7:50. Allee. Oh, dit doet hij ook eens. Hier is rook. Hier komt rook in de Q-escape room binnen. En flikker in de lichten. Wat de hel? Wat gebeurt er? Staat hij in brand? Er is geen brandalarm. Is dat niet? Allee. Allee. Aha. Ik zie niks. En jullie, waar zijn jullie? Dat zijn mannen. Nee. Scherm mij, Wim. Ze komen dingen halen, ze pakken dingen mee. Inge! Oh, come on. Inge! Shit! Allee, dat kan toch niet, dat is echt niet oké. Allee. Dat is echt niet oké. Oh, God. The Q Escape Room. Q sounds better. Better with